Nou ja, dit is Sint Maarten. En ik ben Steven van de Adelon. Ik heb hier de hele week toernooitjes gespeeld voor Everest. Het is op zich heel goed gegaan, maar ik heb niks gewonnen. Het is in ieder geval een leuke week. Dat is ook wat waard. En als je dan toch niks gewonnen hebt en je bent op Sint Maarten, dan ga je natuurlijk wat anders doen. En dat is ja, lekker van dit strand genieten en zo. Maar vooral gaan we natuurlijk vliegtuigjes kijken. En daar komen ze aan. Ja, die is een beste jongen, geloof ik. Kijken of we de mazzel hebben dat hij boven op mijn hoofd komt. Gaat een beetje schuin. Touchdown!